Iedereen is uniek en zo ook ieders eigen stijl van communiceren en beeld van de wereld. Wat vind jij mooi, vindt een ander misschien niet mooi. Wat vind jij een goede manier van handelen, vindt een ander misschien niet. Om echt goed te kunnen samenwerken is het soms slim om echt goed in te leven in anderen. Je maximale empathie te gebruiken. Dus hoe kan jij je eigen gedachten tot stilzetten en inleven op een ander en kijken hoe je nog beter kan begrijpen hoe de ander de situatie ervaart. Alles om nog beter samen te werken. Nieuwsgierig naar hoe je dit kan toepassen? Kijk gerust op de website. De titel staat onderin. Veel plezier, succes!